welcome Ophiuchus. Ophiuchus is de week van Jupiter in maag. Jupiter in maag, het is een geluksweek voor jullie Ophiuchus. Ophiuchus mensen that was sick, good news come from the doctor. Moeilijkheid is now over. Je kan vooruit gaan in het leven, some sort of ziekte dat je hanteert. A good news komt van de dokter. Sommige van jullie Ophiuchus krijgen om te weten dat je ouders, some sort of a problematic situatie met je ouders, dat ook good news komt from de dokter. Okay? Good news komt voor je vrouw en je kinderen. Een kleine kind dat was in some sort of moeilijkheid komt nou uit. And that is a positive. A corporation institution now pak a Leo and a Ramman voor geld opgenomen. Dat was niet van ze. Dus heel veel van jullie Ophiuchus krijgen geld terug omdat de corporation institution gaat in some sort of informatie van het verleden even kan bekijken en recognize dat some sort of geld was niet uitbetalen en doordat krijgen jullie Ophiuchus en een stembok heel veel geld terug. A family recognize that a Leo man creëert heel veel issues voor een jong kind. Sommige van jullie een jong kind kunnen geboren, maar some sort of a gezondheidsproblemen met je kleine kind wordt opgelost en liefde is hier. Jullie Ophiuchus gaat keihard Leo family aanpakken voor some sort of a dader. In de house van de 6 house, dat is werk en home situatie, daar was de energie van de duivel. En de energie van de duivel heeft iets mee te maken met een maakman creëer, some sort of a problem voor een jong kind. En jullie en Leo is daar achter de problematische situatie dat was creëerd voor deze jong kind. Dus als je ziet, misschien een baby is geboren en daar is some sort of a gezondheidsklachte, maar dat wordt opgelost. Dan we recognize in de huis, sommige van jullie Ophiuchus gaat liefde aan je ex-vrouw of je ex-partner geven, omdat jullie Ophiuchus recognize dat een Ramman en een Leoman creëert problemen voor je ex en je ex-kinderen en je ex-family. Mensen nou krijgen inzicht van wat is gebeurd. Leo en zijn vrouw had geholpen voor some sort of a new start. Mensen in authority recognize dat deze mensen was niet goed bezig en deze mensen hadden gecollaboreerd met de Ram om iets te doen in het verleden. En een corporation gaat een eindier creëren voor een Ramman en zijn vrouw en een Leoman en zijn vrouw, omdat mensen in het authority recognize dat some sort of a contractual overeenkomst dat een tweeling hebben, was niet gebaseerd op feiten. Mensen nou recognize de negativity en de zeer deceptive. Dus heel veel van jullie Ophiuchus overkomen een tweeling. Overkomen een maag en een tweeling. Oké, daar is goed nieuws, omdat goed nieuws komt, want data en informatie heeft opgeleverd wat een maag en een tweeling heeft gedaan. En doordat komt goed nieuws uit voor jullie. Heel veel van jullie Ophiuchus man dat had some sort of a gezondheidsklachte of problematic situatie met een kreef. De probleem is now over en jullie Ophiuchus man krijgt goed nieuws dat je kan je bent overkom je ziekte, overkom de gezondheidsklachten dat je hebt, dat je komt best wel goed uit de risico tijdfactor dat je zit met je gezondheidsklachten. Er is zoiets als sommige van jullie Ophiuchus man had some sort of operatie gedaan en nou mensen je wordt opgeleverd uit deze moeilijkheid met je gezondheid. En ik zie some sort of nieuw beginning. De dokter geeft je een nieuw slate voor het leven. En dat is best wel goed. Communicatie levert op dat een jong Scorpion man is vermist. En
Mensen now recognize dat deze young Scorpion man is connected met jullie Ophiuchus. Jullie Ophiuchus is je kleine kind dat is vermist en je gaat op zoek, of je kent een kleine familielid en je gaat op zoek hier naartoe. Mensen pak een stier en een ram voor iets dat was niet boven water. A corporation nou krijgt inzicht over wat een stier en een ram samen met een leeuwman heeft gedaan. En this corporation komt keihard op een leeuwman. En de dader dat een leeuwman creëert samen met een maakman. En informatie is nou boven water gekomen en doordat een nieuw start, een scorpion krijgt een nieuw start, een vis gaat jullie tweeling of een vis gaat jullie boodschappen mensen heel veel aan jullie Ophiuchus. Dus een vis moet jullie Ophiuchus betalen heel veel geld voor schade dat was gebracht. Either via de werk of via een huis. There was zeer oneerlijk spelletje. En mensen gaan nou recognize, omdat mensen gaat in maakfamilie, maar ook een leeuwfamilie, keihard aanpakken voor iets wat ze hebben gedaan. Good news komt omdat mensen nou recognize wat een leeuw heeft gedaan. Een leeuw en een ram. Mensen gaan nou inzicht krijgen over een leeuw en een ramman. Dus als je bent in een relatie met een leeuw of een ramman, mensen krijgen inzicht. Als je boss is een leeuw of een ramman, mensen krijgen inzicht wat een leeuw en een ramman heeft gedaan. Een groot onderzoek komt om de opzoeken van een young scorpion. Waar is een young scorpion? Omdat mensen recognize dat een young scorpion is vermist. En mensen is nou gaat op zoek om te zien waar een young scorpion is gebleven. Heel veel van jullie, jij en je man, problematische situatie dat jullie boodschappen met Ophiuchus en je man hadden, wordt opgelost. Some sort of a family issue met een crave wordt opgelost en je wordt victorious overkomen een crave en wat een crave heeft gedaan. Een scorpion krijgt best wel een nieuwe start. Mensen recognize hoe een scorpion was teken gewerkt. En mensen nou krijgen inzicht, omdat ik zie heel veel van jullie Ophiuchus gaat succesvol overkomen. Een oneerlijk spelletje van een leeuwman. En mensen gaan nou kijken hoe zeer deceptief een leeuwman en zijn vrouw is. En wat een leeuwman en zijn vrouw heeft gecreëerd. Dus positive out alignment energy. Als je hebt kinderen, dat is vis en scorpion. Deze kinderen komen uit some sort of a problem. Ik zie some sort of a bescherming komt voor deze kinderen. Omdat mensen recognize dat deze kinderen was gewoon verbruik of some sort of oneerlijke eid that was created around a scorpion young man and a vis young man. En mensen gaat inzicht krijgen over de oneerlijkheid. Dus als je kinderen hebben, dat is een vis of een scrape young man, een resolutie komt voor deze mensen. Ik hoop en heel veel van jullie, als je naar de dokter gaat of de ziekenhuis, een goed beeld of health krijgen jullie. En dat is zeer positief. Heel veel van jullie Ophiuchus op workfloor of je gaat met anderen werken om some sort of oplossing te brengen in een situatie. Namaste.